Televisie is bijvoorbeeld nep. En de kracht van onze wegen is dat we daar zo ver mogelijk vanaf proberen te komen. De lui zijn gewoon lui, kunnen gewoon lui zijn, hoeven niet geen rol te spelen. En iedere dag als ik kijk, dan denk ik, wanneer kom ik het naar posten? Oh ja? En nu zitten we dat. Het is een heel raar team, eigenlijk. Er zijn eigenlijk 3 tegen Polen. Het geheim van het team is elkaar vertrouwen. Het grote voordeel is dat we binnen alles tegen elkaar kunnen uitspreken. Is gewoon de weerse kloot. Een lol maken, want dat hoort er ook bij. Dat zorgt voor een hele goede onderlinge sfeer. Boete, maar ook in de auto. En die sfeer die neemt ze dan wel mee als ze de auto uitstapt. En dat straalt ze uit richting de mensen die ze gaan interviewen. Dat is denk ik wel een van de grote krachten van onderweg. Het was smeltkaas, maar het was ook letterlijk smeltkaas. Het was smeltkaas, die liep echt. Ja, die liep net echt, niet ja. de deur uit. Ja. We kijken eigenlijk wie ken je. Zitten we in de auto, we kijken wie ken je, om te zeggen. Dan zijn we terug. Heb je het gezien? Ja. Flash. Als wij een trigger zien, en dat kan door een bordje langs de kant, maar dat kan ook door als er iemand staat te schoffelen of als we denken van hé, daar zit wel een verhaal achter, dan besluiten we eigenlijk unaniem met z'n drieën om daarop af te gaan. Zoek ze dat op die bouwplaats? Die oudere mevrouw die door tussen die 2 mannen is. Oh ja, zo kunnen we fijn terugrijden. Ik wil 100% blanco een gesprek ingaan. En ik wil niks van de lui afweten. Als Bas er op een gegeven moment gaat met kindje, als je de eerste vraag kunt formuleren, dan begint het verhaal. Dan begint de camera te lopen. Dan steeg ik de hengel uit en dan 11 minuten later stoppen we. Want dat voel ik namelijk net vroeger. Want toen zei ze van, ja, maar dan kunt er heen, dan maak ik van 6 maak ik 8 euro. Die vraag krijg ik ook wel eens. En die zeggen, ja, dan spreken jullie toch af met die mensen? Nee, dat doen we in principe niet. Hé, verdorie. Dat is nou jammer. We hebben het echt uitgeprobeerd met al die tips. Toen waren het er nog niet zoveel als nu. Om door iets mee te doen, maar dan bleek toch dat via mensen weten dat we eraan komen. En dan stonden die geknipt en geschoren en nee je klier gehaald en stief van de zenuwen. Stonden die achter de deur ons op te wachten. En dat werkt niet. Allemaal lachen. Dadelijk smeltkiers zeggen. Smeltkiers. Smeltkiers. Ja. Ach, dat is leuk. Oh, dat gedacht dat we dat nog eens met zou maken. Ja, de lui voelen zich veilig, denk ik. Op een gegeven moment. Ja, zullen we dat aannemen, dat aanbod? Ja, hè? Ja, met Of een iske. Och, een iske. Och, dan wordt je helemaal gek. Dat is niet het standaard camerateam die bovenop en springt. Verlaat de lui gewend zichzelf zijn. Ik hoor wel eens van mensen terug die zeggen, jullie team staat er en jullie doen dat met plezier, met veel passie. En ik denk dat dat ook de kracht is van ons team. Biegen rechts, nein. Biegen links, nein. Dreh im Kreis, ja! Noch einmal. Het staat er toch niet op, hè?